kijkt naar deze nieuwe video. Ik heb vandaag voor jullie weer een hele grote lounge unboxing. 5 augustus om 7 uur 's avonds begint een mega sale. Dus ik heb er allemaal mooie setjes van lounge mogen ontvangen. Waar ook allemaal korting op zit. Dus ik zal ook alle kortingsprijzen benoemen. Ik zal alle linkjes in de beschrijving zetten. De sale die loopt tot 60%. Dus dat is echt heel erg veel. Het is vandaag 6 augustus. Als jullie deze video zien, dus de sale is al begonnen ondertussen. Ik heb er een paar chill setjes uit mogen zoeken, een paar lingerie setjes. Dus die ga ik allemaal aan jullie laten zien. Ik doe er geen aanbeelden bij, omdat ik me daar niet heel chill bij voel om in mijn ondergoed helemaal op internet te staan. Dus ik doe gewoon plaatjes erbij van de modellen. En tussendoor beelden van hoe de setjes in dichtbij eruit zien. Ik heb het echt best wel warm. Ik heb een knot in mijn hart. Ziet er niet uit, maar ik wil gewoon vandaag deze video opnemen. Dus ik hoop dat jullie het niet heel erg vinden. Lounge die verzendt boven de 50 euro ook gratis naar Nederland en retourneren. En je kan ook met Klarna betalen. Daar krijg je heel erg vaak de vraag naar. Maar je kan dus ook bij Lounge met Klarna betalen. Dus stel je wilt meerdere maten bestellen, dat je niet weet wat jouw goede maat is. Kies dan Klarna, want dan kan je terugsturen wat niet goed is. Tijdens de video zal ik wel vertellen welke maat ik overal van heb en hoe dat zit en zo. Maar laten we maar beginnen met het eerste setje. Ik ga beginnen met dit setje. Deze heb ik ook al aangehad. En deze zit echt heel erg mooi. Dat is allereerst deze BH. Echt super mooi. Het is helemaal van mesh. Dus het schijnt ook helemaal door. En dat is dan wit. En dan de borduring erop is helemaal rood. Ik vind het echt een heel erg mooi setje. Het doet me echt een beetje denken aan zo'n bruidssetje of zo. Achter heeft hij gewoon normale sluiting. Er zit verder geen vulling of zo in. Er zitten wel beugels in. Dus dat zorgt ook wel dat het goed allemaal stevig blijft zitten. Maar verder geen vulling of push-up of wat dan ook. Maar dit is in ieder geval de BH. Deze heb ik in een maatje 70D. En deze zit echt perfect. En het broekje die hierbij hoort vind ik ook echt heel erg mooi. Dat is namelijk deze. Het is echt een heel subtiel klein broekje. Maar ik vind dat wel echt heel erg mooi. Deze heb ik in een maatje S. Ook aan de voorkant heeft hij weer van dat mesh. Helemaal in het wit dat het doorschijnt. Met de rode bedrukking erop. En de bandjes aan de zijkant zijn gewoon heel erg dun. Maar dat vind ik wel heel erg mooi. Bij dit setje zitten er ook nog charatels erbij. Als je dat zo noemt. Volgens mij noem je dat zo. Zelf heb ik dat setje niet daarvoor gekozen. Ik vond de BH en het topje gewoon heel erg mooi. Maar altijd leuk dat het erbij zit. Dat zit zo. En dan deze dingetjes moet je om je been doen. Of kan je om je been doen. Die kan je er ook afhalen. En dan zit dit zo om je buik. Je zal het wel allemaal op de foto zien. Maar dat is dus dit eerste setje. Dit setje van Lounge heette Pink Nicola. En die is afgeprijsd van 95 euro naar 76 euro. Dus dat scheelt gewoon 20 euro. In het rood. Alleen helaas hebben ze een paar foutjes gemaakt met het opsturen van het pakketje. Want ik had eigenlijk bij alles ingevuld dat ik een string wilde. Maar bij sommigen hebben ze dus een broekje bij gedaan. En helaas draag ik dat zelf niet overdag of zo. Met slapen kan ik dit best wel aantrekken. Maar overdag draag ik dit gewoon zelf niet. Maar verder vind ik het wel een heel mooi setje. Hè? Dit is ook weer gewoon dezelfde voorkant als bij die string van net. Ook weer een ringetje daar. Alleen is dan de achterkant zeg maar gewoon groot. Net zoals een normale onderbroek. En die is ook weer helemaal van kant. Ook deze heb ik weer een maatje S. Maar deze ziet er dan weer heel erg groot uit of zo. Misschien omdat het dus een normaal broekje is. En dat is deze. Ook echt super mooie kleur. Ik weet het, ik vind rood altijd wel echt heel erg mooi. Ook weer helemaal van kant. En aan de achterkant sluit hij ook weer met twee haakjes. Dus dat is deze. En ook deze is afgeprijsd van 55 euro naar 41,25 euro. Dan gaan we door naar een chill setje. Ik heb twee chill setjes uitgekozen. En ik ga beginnen met deze. Allereerst is dit het shirtje wat erbij hoort. Het is een beige kleurtje met een beetje driekwart mouwen eigenlijk. Het zijn wel korte mouwen, maar ze vallen wel weer wat langer. En er zit echt een super lekker ribbel stofje patroontje in. En hier aan de voorkant staat Lounge met witte letters. Je had deze ook nog in een grijzige kleur volgens mij. Of in een groene kleur, een van de twee. Maar ik vond de beige kleur wel heel erg leuk. Deze top heb ik in een maatje XS. En valt lekker oversized. Ik denk dat ik deze zo meteen lekker gelijk aan ga doen. Want deze trui is echt veel te warm. En dit is wel een lekker luchtig dingetje. En daarbij hoort deze broek. Als je me op Instagram volgt, weet je dat ik een paar dagen geleden een foto met deze broek heb geplaatst. Dus dan weet je ook een beetje hoe die zit. Er zit een hele mooie elastieke band. Waar heel vaak Lounge op staat. En dan is de broek weer van hetzelfde materiaal gemaakt als het t-shirtje. Het is gewoon een hele lange, wijde, uiteenlopende broek. Ik heb deze broek echt al 3 dagen achter elkaar aangehad. Hij zit echt
heerlijk. Echt een lekkere pyjama chillbroek. En deze heb ik ook weer in een maatje XS. En die kan je dus heel erg leuk combineren als setje. Dit setje heet een Mink Soft Wafel Top en Trouser. En je hebt er dus ook nog een kort broekje bij voor eventueel voor de zomer. Maar ik vond een lange broek wel heel erg lekker. En dit setje is afgeprijsd van €70 naar €59,50. Dus dat is deze. Dan gaan we door met een setje die ik al heb in een ander kleurtje. En dus ook in deze. Ik heb deze al in een lichtblauwe kleur en in een rode kleur. Die vind ik echt heel erg mooi. En nu dus ook het lichtroze kleurtje. En dat is deze. Ook deze weer helemaal van kant. Schijnt weer helemaal door. Geen vulling. Wel weer een beugel. En wat ik bij deze ook leuk vind is dat er onder dus ook een elastieke band zit. Waar heel vaak lounge op staat. Achter kan je hem ook weer gewoon verstellen. En van deze heb ik een 70D. En deze zit echt perfect. Deze zit echt heel erg mooi. En daarbij heb ik dus ook weer de string. En die heb ik ook weer in een maatje S. Maar die ziet er ook best wel weer groot uit. Maar het zal allemaal wel moeten passen. En dat is deze. Ook deze heeft weer zo'n elastieke band wat ik net vertelde. Waar heel vaak lounge op staat. Dan zit hij weer met kant. En aan de achterkant is die ook weer met kant. Heel erg leuk vind ik deze ook. En deze nu in de sale echt best wel goedkoop. Dit is de Pink Balcony. En deze is van €55 afgeprijsd naar €38,50 voor een heel setje. Dus dat vind ik echt heel leuk te betalen. Ook hiervan zal ik weer een linkje in de beschrijving zetten. Maar dit is echt een heel erg leuk setje. Ook leuk om bijvoorbeeld cadeau te geven aan iemand of zo. We gaan verder met het laatste lingerie setje. Helaas zit hier ook weer het verkeerde broekje bij. Maar topje. Ik heb dit setje al in het groen. Wel met een string. En dat is echt een van mijn lievelingssetjes. Zit echt super lekker. En daar hoort deze top bij. Deze had ik ook weer aan op de Instagram post die ik laatst heb geplaatst. Daar heb je hem dus al kunnen zien. Het is een mooi taupekleurig topje. En bij je borsten zit hij dus een beetje open. Wat het dus weer iets meer sexy maakt in plaats van sportief. Terwijl het is wel echt een heel sportief setje eigenlijk. En dan is dit de achterkant dus een beetje een haltervorm. Ook daar zit weer een gat. En onder staat heel vaak lounge. Deze heb ik in een maatje S. En hier zit dus ook weer het gewone broekje bij. Ik had weer liever de string gehad. Maar op zich met dit is wel echt een lekker setje om lekker in te slapen of zo. Of in te vliegen als je lang moet vliegen. Dus dit is het broekje. Ook weer heel vaak lounge op. En aan de achterkant heeft hij ook weer zo'n open gat als die wat hij bij de top heeft. En dit broekje heb ik ook in een S. En dit setje is van de Mink Seamless Collection. En deze is afgeprijsd van €50 naar €37,50. Dus dat is deze. En deze hebben ze ook nog in andere kleurtjes. Dus ook nog in het groen zoals ik zei. Die heb ik ook. En ook nog een beetje in een iets lichter zandkleurtje. Dus echt wat meer taupe. En die andere is echt wat meer crème. Dus dat hebben ze ook nog. En die zijn nu dus voor €37,50. En dan de Mink Luxury Top en Trouser. En dit is echt een heerlijk setje om in te vliegen, denk ik. Ik denk dat ik dit ook ga aantrekken met het vliegen van de week. Als jullie deze video zien, ben ik al op vakantie. Maar ik moet nu nog gaan vliegen. Dus ik denk dat ik dit ga aantrekken. En dat is dit topje. Dit is het soort van hemdje-achtig. Het is deze. En ook die heb ik weer in een beetje zo'n mooi taupe kleurtje. Dat vind ik ook echt heel erg leuk. En hier zit dus een bijpassende broek ook weer bij. Met een mooie band aan de bovenkant. Rekt ook lekker mee. En verder is het weer gewoon een hele wijde uiteenlopende broek. Echt heel erg blij met dit setje. Deze heb ik in een XS. En dit topje heb ik ook in een XS. En deze is van de Lounge Pearl collectie. Dus van de Lounge collectie, zeg maar echt qua chill kleding en zo. Dus dat is dit setje. En dit setje is nu afgeprijsd van €60 naar €45. Ik kan echt niet wachten om dit lekker aan te trekken met vliegen. Ik heb er echt heel erg veel zin in. Dus dat is deze. En dat was dan weer alles wat ik van Lounge heb mogen ontvangen. De sales is gisteren begonnen. Neem lekker een kijkje, want ze hebben echt hele goede, leuke sale. Dit is echt nog lang niet alles wat ze hebben, wat ik net heb laten zien. Ze hebben nog veel meer setjes, nog veel meer kleurtjes, nog veel meer chill kleding. Dus neem zeker een kijkje. Alle linkjes zal ik in de beschrijving zetten. En als je nog vragen hebt over maat, of zo kan je dat achterlaten in de reacties. Dan zal ik daar proberen antwoord op te geven. Vond je nou een leuke video, doe dan een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie in de volgende video weer. En dat zullen allemaal vakantievlogs zijn, inpakvideo's.
allemaal vakantie-gerelateerde video's. Dus doei!